Daar wou ik dus heen gaan lopen. Net. Ja, ja. Maar dan hier wou ik dus heen lopen. Jij vindt ook. Zij dan nee. Ja, dat gaat niet toch? Nou, dat is niet meer. Dan moet nog een keer over hier gaan, want gewoon met de dan zit het wel misschien nog jasje er lekker uitgaat. Zo. kun je Jans op je tas gaan? Nee, precies. Ja, meneer een kaartje. En dan komt er mee. Maar ik zit er trouwens Middag, hallo. Alsjeblieft. Ja. Het is impossible met
Over enkele ogenblikken de halte spekholzenheden. Halte spekholzenheden, zo dadelijk. Nee, wat nou lekker zitten. Dit is de gemeentelijke onderuitlaatplek. Het is lekker. Ik moet uitkijken waar je op. Ze zijn zo zeker bij die organisatie kennen. Dat zou kunnen dat ze een vriend van jou buiten zijn. Ik kan er nog in zitten voor jou buiten van heel wijs. We gaan even de overweg sluiten en dan houden we onderweg naar de kerkraad de Zem. De motorwagen, hè. Dus tegen 2 motoren onder die andere En deze rijdt daar naartoe en dan moet je die andere erachteraan rijden. Ja. Je kunt die raampjes ook nauwelijks openzetten. En dan weet je dat je niet meer. Nou, dan gaat hij rijden. Dan zit je niet erin. Opa, daar gaat hij rijden. Kom nou. Papa, kom nou. Opa, kom nou. Dit is er niet zo. Opa blijft hier, denk ik. Nee? Ik denk dat opa hier blijft. Nee, ik ga automatisch over. We werken met de niet. Ja, dat ik snap. Dan is hij weg. Ja, dat is een iPad. Gaat hij weer. Ja. Maar hij gaat vanzelf open. Dat wel. Ja, dat wel. Sinds dit jaar. Ja, ik moet hem wel sluiten, maar hij gaat vanzelf open. Dan moesten we ook voorbij wegstappen en dan open en dan erin stappen. Dus dat gaat nu vertellen. Ja. Dat is wel een beter.
half 4 weer terug naar Superplant. Kerkstraat gaan we samen. Eén bestelling. 5 om half 4 gaan we weer terug naar Superplant. Verder staan en dit is dus wat mij. Nog niet. Oké. Mijn collega wil deze mensen. Voorschrift, hè? Ja. Het is een maatregel van niks, maar Nee, dat het moet van maar moet dat moet, hè, jongen. wordt van voorbeeld. Nou, ik zal hier officieel met ProRail niks te maken hebben, maar ja, machinisten moet niet afgeleid worden. Regeltjes en regeltjes, hè. En wat ze daar in dit doen. Nou ja,
wegsluiten en dan zijn we bij de hand. Dus kijk onder in. Deze is met druk. Oh ja, ja. Dus indruk aan de boven naar beneden. Dat ging niet terug op. Want bij die andere was het snel. Deze gaan vanzelf open. Zou dat nu niet zijn, voor noodgevallen hebben we altijd ook een handel, dan kan ik hem ook Bedraaien, ja. Je hebt verschillende systemen voor overwegen. Je hebt er een met druk erop, je hebt ook met hendels. In simpel geval een postuur, die wordt met hendels gesloten. En dan heb je er nog één met een draai in richting. Ja. Voorop. Ja. Ja. Die denkt, wacht nou, ga over. De tweede keer moesten stoppen. Ik ben dikker dan jij. Dat is mooi, dat spoor. Het is een spoor. Nee, mannetje. Of wat je ook bent. Nee, mannetje. Jennifer, Ja? doe je even normaal? Nee, dat is goed. Beginnen de wagen. Parallel. Nee. Ja, denkt hij. Tot ooit. Blijf rijden. Tot ooit. Ja, dat is weer zo aardig, hè? Moet hij lekker rennen dan achteraan? Ja, dat is niet zo aardig, toch? Nou, stop nou maar. Ja, Hij stopt thuis wel, hoor. Eerst komt het seizoen. Kom maar. Welk station is dit? Ja, kom ik vragen. Dat weet ik. De machinist van de 3306 van de treinslijn. Simpel wel over. Aangekomen is bij ons rijden over. Toestemming om verder te rijden binnen ons bedrijfbegrepen sluiten. Piep, boep, boep. Piep, boep, boep. Piep, boep, boep. Zo, het is gewoon lollig om te doen. Piep, boep, boep. Oh, je mond. Dat doe ik ook. Ik heb mijn mond toch echt niet weggeven, want ik word gek. Waar is die meneer die in moet stappen? Daar. Goedemorgen. Hallo, goedemiddag. Hé, het is goedemorgen. Denk ik. Goed. Pas op, jongens. Vriendje. Daar zit een deuk in het raam. Ja. Een barst. Ooit, stengel ooit. Zo, ja. De man. Heel dom. Of waren er een paar jongens die Steen of zo? de mos. Maar bij de stoomtrein is het.
is kwart voor 4. 10 minuten Unicorn-tijd. Wat doe je nou dus? Unicorn-tijd. komen te laat. Staat er komen niet te laat. We zijn zelf iets te vroeg. Wat? We zijn zelf te vroeg. Echt? Maar als het lekker op kwart voor 4, nou, dan is het zo. Nee, niet heel leuk. Kunnen jullie de stoptrein halen? Dan wel. Om te laat. Weet dat het goed om te laat. Wij hoeven niet de stoptrein te Nee, halen. Wij niet daar, hoeven de natuurlijk waar. stoomtrein te halen. Hij is heel stoomtrein. Ja, we zijn wel op stoptrein geweest. Ja, ik moet met de stoomtrein weer en dan in de Viola en dan in de city van Maastricht naar Eindhoven. En dan helemaal terug naar Borgen. Of, mama, misschien kan ik op het bordje staan bij Maastricht. Dan komt het andere. Dan gaat hij naar de andere kant. En dat hij naar Amsterdam ging, dan hoor je even gewoon naar Amsterdam. Ja. En dan zo terug. Treintje. Wow, dat was het wel erop. Ik zit in het ding. En ik moet opsteken. Unicorn. Unicorn Freeline. Best een bron. Ja, mijn potje heb je zelf ook in. Het is tijd om te slaan. Ga je zitten? Nee, dat is wel hard. Nee, ik zit verder ook. Is het aan? Zo op, oh ja, ken je die met Jessie en dan zo met zo op, Er komt nooit eens Het is een juist camera. Nooit. zo op, wilst op, met het. Is dat een ballon? Ja, dat is ook wel. Ja, dat heb ik goed gezien. Dat stopt. Stoppen. Nee, dat stopt wij niet. Waarom niet? Omdat dat niet meer in gebruik is. Ik weet waarom niet, omdat het kan. Omdat het kan. Stopt hier in het wel? Elke week gestopt, ja. Dan ja. Ta-da-da-da. Maar nou niet meer. Nee. Maar je kon daar uitstappen, maar dan was het zo uinen. Dan stopten wij daar, maar dat is niet meer. Dus dan stoppen we er ook niet meer. Stel dat ze zo weer komen, zullen jullie er dan wel stoppen? Dat zou kunnen. Dan ga jij die al die gasliedjes hier vertellen thuis? Dan heb je wat te doen. Doe het zelf. Doe het samen, met praxis. Doe het zelf. Doe het zelf. Met praxis. Geen punt, ook erbij. We zijn er weer. We zijn er. Ja. Oh ja. Nou, als je er nu al uit wil, dat zou ik maar niet doen. Ik wil eruit. Ik wil heel snel naar die Intercity. Ik wil heel snel naar die Intercity. Zo Simpelveld, eindbestemming van deze trein. U kunt hier overstappen op de stoomtrein naar Valkenburg. Die vertrekt om 4 uur van Spoorweg. Station Simpelveld. Station Simpelveld, eindbestemming van deze trein. Zeg maar, die is niet soms. Dat hoef je niet eens te zeggen, dat weten we al. Ja, maar die mensen daar wisten dat niet. Kun je mijn gedachten dan lezen? U weet het wel. Kun je mijn gedachten dan lezen? Je weet dat niet of ze dat al weten. Ik heb dat net gezegd. Dan weten ze het. Zeg maar voordat je het al Ja, nou, dat zeg ik ook, dat ze het weet. Ik doe even dit. Ja. Treinsurfen, Jennifer. Ja. Ja, kijk. Ja. Mama moet je zo gaan staan, dat is modder. Kijk eens. Ja. Mama, Oh, hij staat er al. Ja. Zo. Eén cirkeluur. Ja, vertel ook eens wat nieuws. Nee, dat is wel warm is het thuis. Gaat die stoomtrein nou dadelijk achteruit rijden of wat? Ja, dat kan. Zo dan.